het is een spannende tijd, want er gebeurt heel veel. Ik denk zowel in de lucht als op de grond. In de lucht is het heel erg nu kijken waar de vliegtuigbouwers precies mee gaan komen. Je hebt elektrische vliegtuigen, maar er wordt ook over waterstof gesproken. En wat ik zelf een hele interessante ontwikkeling vind, is dat de ouderwetse kerosine ook steeds meer duurzaam wordt. Of biobrandstoffen. Nou, daar kunnen we ook op korte termijn al over na gaan denken. Dus er gebeurt van alles op het gebied van hoe er gevlogen wordt. Maar ook op de grond heb je innovaties, want luchthavens automatiseren ook steeds meer. Je kent misschien wel de elektronische grenspassage of steeds meer automatisering in het proces. En dat is ook iets waar airports het product eigenlijk steeds beter van kunnen maken. Dus misschien hebben we over 5 jaar wel een soort shuttleverbinding waarbij je eigenlijk helemaal niet zo lang van tevoren al op die luchthaven hoeft te zijn. Ja. En dat is hartstikke interessant allemaal. En als laatste, meneer Van der Scheer, laten we naar Bonaire komen. Hoe gaat het met onze Bonaire Internationale Airport? Ja, dat is een goede vraag. Het gaat eigenlijk hartstikke goed. Als je kijkt naar het aantal reizigers, dan zijn we al voorbij het niveau wat we voor de pandemie hadden. Dus we zitten alweer in de plus wat dat betreft. De komende 2 jaren zijn we bezig om een aantal zichtbare projecten uit te voeren. Om de kwaliteit ook te upgraden en meer ruimte te creëren. We hebben onlangs het buitenterras geopend en zijn met de laatste werkzaamheden bezig om een afvalwaterinstallatie te openen. Binnenkort gaan we bouwen met de overkapping voor de aankomende passagiers. Dus zo gaan we de airport op een aantal gebieden verbeteren. En we denken ook wat meer aan de verdere toekomst, want we hebben een lange termijn plan opgesteld waarbij we de airport ook een stukje willen uitbreiden en het kwaliteitsniveau ook willen upgraden. En daarover zijn we nu in gesprek met het ministerie en OLB en onze stakeholders en hoe we dat kunnen gaan uitvoeren.